goed, jongens. Aan het jaar. Die zitten er op tafel af. Jongens, tafel af. Oh, ja, ik. Ja. Goedemiddag, hier als een mens. Merel, kun je die tafel even doen? Ja, tuurlijk. Zeg het eens. Kijk, wij zitten hier nu al 1 uur. En het enige wat we besteld hebben is 1 cola, 1 verse munthee en een cassis. Het enige wat we hier net krijgen zijn notenkes en olijfjes. Nou, dat dan weer wel. Wij begrijpen het gewoon niet. Zo druk is het hier toch niet op mij? Nou ja, dat vinden wij eigenlijk van wel. Maar ja, ik zal zorgen dat het zo snel mogelijk komt hoor. Alsjeblieft, nootjes en olijven. Ga naar huis. Fleur, wat doe je met die noten? Service, met een smel. En hoeveel kleine olijven dan? Meer dan de gouden regel. Elke klant telt. Nog even, en dan speelt straks nog Kerstman. Ah, wat leuk, ook superleuk. Zeker voor die kleintjes. Ja, dat gaat hij toch niet echt doen? Waar is Joey? Joey. Hij is vrij. Vrij? Nee! En ja, hij heeft gedaan met Roos. En waar is Roos dan? Te laat. Nee! Heb je nog niks gedaan? Roos? Jos? Roos! Nou, Jos! Roos Sander! Nee, het is echt een Sanders met een S. Je bent ook niks veranderd, hè? Nee. Hey, superleuk om te zien, maar ik moet werken. Hoe gaat het met je? Hoe lang is het al niet geleden? Een jaar of 5, 7? Ik heb eigenlijk geen idee. Hey, maar ik heb het zo druk. Wat doe je eigenlijk? Wil je nog gaan plannen? Altijd ver. Ja, dat is wel fijn. Nee, ik woon in het centrum. En jij? Ah, ik ben hier niet weg te staan. Dit is mijn stad. Oh, ja. Hart en nieren. Ja. Ik hou van Den Haag, weet je. Oh ja, weet je nog? Go! Hallo! Ja, mooi. Ik ben een geboren en getogen Haagenees. Hagenibus. Of hoe je het ook noemen wil. Ik hou van deze stad, weet je. En al helemaal van deze tijd. Wat dan? De winter? Kerst! De tijd van warmte met vrienden, familie, buren en je uppie. Of in je naast ook zijn. Wat jij? Wat ik Weet je nog, het was altijd zo fijn. Die kerstavond ben je alles thuis. Wat is het? 5, 7 jaar geleden? Dat waren altijd het was elke keer weer het buurtfeest op het plein. Weet je, zo fijn heb ik het al lange tijd niet gehad. Dan mag je best weten. Hey, Jos, dat kan het verleden. Dat is niks voor mij. Ik moet er gaan, want... Maar Roos, wat doe jij dan met jou met kerst? Ik ben zo te laat, joh, dat wil je niet weten. Nou, hallo! Roos, doe nou chill, het is bijna kerst, weet je. Nou ja, in een wereld vol ambitie, zit ik fluitend op mijn fietsie. Moest eens wist wat ze nu weet, dan deed ze niet wat haar spijt. Zonder